acrobatisch nummer. Dus daar worden allerlei acrobatische toeren op een instrument worden daar uitgehaald. Het is een heel energiek stuk met een solist die met zijn instrument als het ware door het muziekstuk heen tuimelt. De solo dan is weggelet voor een speciaal en moeilijk instrument. Dames en heren, mag ik jullie aandacht voor Harmonie de Vriendenkring met het nummer The Acrobat.